We organiseren dit voor de 14e keer. En we lopen vandaag met 3 ezels om wat geld op te halen voor de ezelopvang. Dus het is een fundraiser. En er zijn mensen die doen al voor de 14e keer mee, dus dat is heel erg leuk. We hebben vandaag 150 man, dus dat is niet zo heel veel. We zouden wel wat meer willen. Het zou leuk zijn als iedereen gewoon op zijn kalender zou zetten, derde zaterdag van januari, dan is de Donkey Walk. Sowieso wat exposure, van we bestaan nog. En we willen gewoon wat geld inzamelen voor de dagelijkse gang van zaken. Voor het eten, voor het drinken, voor het water, voor de medische kosten. We hebben daar gewoon veel geld voor nodig. We hebben hier 125 ezels en ik heb er nog 6 thuis staan. Dus we zorgen in totaal voor 131 ezels. We zijn ooit begonnen met 10 ezels en ik denk dat er daar nog 8 van zijn. Dus want ezels kunnen oud worden, zeker als ze in gevangenschap zijn. Dan kunnen ze makkelijk 50 worden. Esmeralda is ongeveer 35 en ik weet niet hoe lang ze bij ons is. Misschien wel 15 jaar al. In april bestaan we 22 jaar. Dus ik denk dat Esmeralda misschien al wel 15 jaar bij ons is. Ja. Het is een hele mooie omgeving. Het is ook een leuk parcours. Het is een beetje heuvelachtig. Het gaat een beetje naar boven, naar beneden. En het is gewoon lekker om buiten bezig te zijn. En we hebben net allemaal de feestdagen achter de rug. Dus iedereen heeft zich volgegeten. En misschien is het wel goed om een paar calorieën eraf te lopen.